We komen aan in Albufeira, in de Algarve. Een van de grootste toeristische bestemmingen van Portugal. De camping is een enorme grote camping, een familiecamping. En hier gaan we 3 dagen staan. Zullen we eens even rondlopen? De camping is ongeveer voor 50% gevuld en we vinden een heel mooi plekje. Half zon, half schaduw. Hier zie je onze route. We komen vanaf São Brás de Alportel over de N270 en de N125. En we hebben een hele mooie plek. Hoe groot dat de camping is, dat zie je op deze beelden. Het is een joekel. We lopen even naar het zwembad. Wat heb je daar, Tom? Dit is een reservering Van? voor een boottocht woensdag Oh, om 5 uur. oké. Ja. Het ziet er allemaal keurig verzorgd uit. Tony heeft weer iets heel lekkers gemaakt en we maken kennis met onze buurjongen João. So here we have a bifana. That is a very traditional meal that we do over here in Portugal. And it's very common to eat in football matches. Oh. Yes. Right before, after, during the game, whenever. And I think everyone should try it. Yes. Yeah. You like Benfica? No, I'm from Sporting, yes. En deze bifana smaakte fantastisch lekker. De volgende dag fietsen we naar Albufeira. Nou zitten we in Portugal, maar dit lijkt wel gewoon Engeland. Allemaal pubs, allemaal Engelse toeristen. Ik denk dat er een heleboel nog in bed liggen vanwege gisteravond. Albufeira. Dit is een beetje het Engelse gedeelte, geloof ik. Het lijkt wel een beetje op Gibraltar, maar dan meer op alcoholgebied. Allemaal bars. Daar heb je het strand, een klein strandje. Je hebt meerdere strandjes. We gaan zo meteen naar Praia de Pescadores. Vissershaventje. Maar het is geweldig. Maar niks voor mij. Dit is de Avenue de Liberdade. Boven de winkeltjes zie je appartementen die al 13 jaar lang niet zijn afgebouwd. We komen weer terug op de camping. We hebben nieuwe buren. Er staan nieuwe campers. En s'avonds kijken we naar de wedstrijd Nederland-Turkije onder leiding van Louis van Gaal. 2-0. We gaan voor een boottocht. En die boottocht, dit is hem. Grote bezoeken, dolfijnen bekijken. We hebben hem hier gereserveerd bij de camping. We gaan dan met de bus naar de marina, de haven. Het waait aardig, moet ik zeggen hoor. Windkracht 4. Straks wat iets af, maar windkracht 4 betekent ook deining. En daar hebben we niet zulke goede ervaringen mee in het verleden. Maar het was vast wel een leuke tocht. We hadden deze boottocht geboekt bij de camping en we komen mooi op tijd aan bij de stand van X-Ride. We hebben vertraging. Een half uur. Dus om 5:30 komt hij pas. En dat komt omdat er een van de boten die is tegen de klippen gevaren letterlijk. En die is schade en die andere boot waar wij dan op moeten, die is gaan helpen. Dus hij komt wat later. En de schatting is 5:30 dat we gaan varen. Het duurt 2,5 uur.
Dus dat wordt een latertje vanavond. Ik hoop dat de bussen nog gaan tegen die tijd. Maar dat zien we straks. De boot vaart langzaam de haven uit, de marina. Maar is die eenmaal buiten gaats, dan gaat hij hard. Hij geeft verschrikkelijk veel gas, vaart naar het westen en vaart langs de kust. En die is prachtig. Deze rots in de zee inspireerde de Beatles tot het maken van het nummer Yellow Submarine. We zien kleine baadjes, kliffen, strandjes, grotere stranden en grotten. Hier varen ze erin. Geweldig. Ze doen het gelukkig niet voor de eerste keer. De terugtocht gaat wat verder van het strand af. Het gaat ook hard. De kans op het zien van dolfijnen was klein en we hebben ze ook niet gezien. Wel een ondergaande zon. De kapitein bedankt ons in 4 talen en we hebben het ondertussen behoorlijk koud gekregen. We hebben er nooit zo koud gehad, hè? Man, verschrikkelijk. Het is wel even een aanrader hoor, als je met de boot gaat en het is wat 's avonds laat hier. Het is een vestje of een jasje. Al die mensen op de boot zelf, die professionals, die hadden ook allemaal behoorlijke warme kleren aan, hè? Ja. En wat doen wij? We gaan alleen maar in hemdsmouwen. Ja, maar we vertrokken ook veel later dan gepland was. Ja. Dat scheelt ook natuurlijk, hè. Maar het was Maar alles is weer nog, hè? Het was een hartstikke leuke dag. Dat is een mooie dag. De volgende dag, donderdag 9 september, verlaten we Albufeira en ook Portugal. Op naar Spanje.